dus bezig met magnetrontrucjes. Eigenlijk zijn we al klaar. Maar ik ga laten zien wat we gedaan hebben. Nou. Hier staat een bakje met gesmolten dinges. Hoe heet dat? Marshmallows. En we gaan nu ook nog laten zien. We hebben ook nog nog iets gedaan wat raar vond stinken. Je ziet het nu niet meer. Oh. Die spullenbak is zo irritant. Eventjes zoeken. Oh. Nee. Nou maar. Welke dag hebben we het gedaan? Nou. Intussen is het deze dag. En we hebben het vandaag gedaan. En dus is het bij de 16e. Nou, zou ik je nog wat wetenschap leren? Nou. Alsjeblieft doe dit in de magnetron. Nou, natuurlijk is het easy. Straks zie je het. Oh. En natuurlijk, kijk eens naar dit. Het is zwart, hè? Maar zit dit erin? Maar hey. Hey, niet dat ding eruit. Kijk eens naar. In deze appel. Kijk eens eventjes. Zitten die zinnetjes. Die aan de buitenkant zit dit. Nu staat hier, laat het me weten in de reacties. Er staat verboden toegang voor mama's. Geintje verboden. Hey. Wat is dit? En jongens, is dit alles wat je wil weten? Nou, ik wil weten wat ik nu ga schrijven. En laat het me weten in de reacties.
En trouwens, het zijn 2 woorden. Schrijf ik het verkeerd? Schrijf ik niks? Laat het me ook weten in de reacties. Dit. Ik denk dat er... Dit is. Woordje 1. En dit is woordje 2. En trouwens, ik denk dat er... Is hier woordje, dit is een woordje. Nou, hier staat... Nee, misschien wat ik weet. Gorok. Maar even in het Nederlands spreken. Ruitje. Kijk eens naar dit. Er staat misschien in. Doei jongens, dit was het laatste. En ik was gewoon eventjes Misha, maar ik was even aan het filmen omdat Rafael was iets anders aan het doen. Dus ik schrijf op. Nee. Rafael. Goed, waar zitten jullie naar te kijken? Laat me het weten in de reacties wat dit is. Doei!